het project bezig zijn waar ik nu even over wil praten en informeren. Het is zo dat wij begin van 2000, de eeuw 2000 zeg maar, zijn begonnen. Ik ben komen wonen namelijk in de Kruidenburg in de jaren 90. Zijn begonnen eens te kijken wat zijn nou onze rekeningen, hoe zit dat in elkaar, van die bankrekening, wat die maken, wij hebben geconcludeerd dat er nog wat aan de hand is. Dat heeft dan nog een enorm sprong in de tijd geresulteerd in een bezoek aan de Commissie Economische Zaken hier in dezezelfde zaal, waar ik ook het woord mocht voeren. En waar ik toen de tijd hetzelfde verhaal heb aangesproken. Velen van die waren hier, er waren die 5 commissieleden, dus nu is de volledige raad aanwezig, voor zijn werk aanneemt. En toen is besloten om in de vorm van, zoals men dat wel kent, een hamerstuk, een voorstel te maken om een onderzoekwerkgroep, of een commissie, hoe je het ook noemen wilt, in te stellen. En dat zijn dus inderdaad op de raadsvergadering 11 december besloten te zijn. Wij zijn gedreven door het simpele feit dat principe nummer 1 moet zijn. En het principe van dit verhaal is dat wij allen als mensen op een normale manier wensen te leven in de andere plaatsen van de wereld uiteraard. Maar wij hebben het nu over de gemeente Tilburg. Warmte is voor iedereen van belang en is ook voor iedereen hetzelfde. Heeft dus ook geen enkele politieke kleur, is verder van dat betreft helemaal niet van belang. Wij hebben echter toch ons gericht naar de politiek, want ik vind dus dat in principe de gemeente, de raad dus en deze hele organisatiestructuur die we hier voor ons zien, een bepaalde verantwoordelijkheid heeft ten opzichte van de mensen die in deze gemeente. Vandaar dat ik ook me over verbaasd heb, en dat is ook de vraag die ik hier neerleg, waarom heeft het überhaupt 3 maanden geduurd voordat wij iets hebben gehoord over dit onderzoek, over deze werkgroep? Is dat de cultuur die binnen de gemeente heerst met betrekking tot het, laten we zeggen, leegdrukken van mijn portemonnee door een monopolist waar ik niet vanaf kan? Ik zou het even willen laten inzien. Ik vind dit een ernstige zaak. Helemaal heeft niets te maken met een normaal democratisch concept. Het heeft ook niets te maken met een zogenaamde vrijmaking. Allerlei zaken zoals gas en elektra-energie. Wij zitten vast aan die wijkverwarming. Wij kunnen geen kant heen. En zelf moet ik individueel naar de rechtbank stappen. Of hebben we toch hier een consensus waarbij we zeggen, ja, de werkgroep komt er. Ja, de werkgroep gaat aan de slag. En de werkgroep geeft een advies waarop het beleid kan worden gemaakt. Stichting Weten kan ook jouw hulp gebruiken. Word daarom sympathisant of donateur. Stort jouw bijdrage op 44 76 49 256. De naam van de heer Van Rees. Donaties Stichting Weten. Want Stichting Weten strijdt door. Hoe dan ook.